Ik ben dus Eline, ik werk voor Team Bedrijfstrajecten. En Team Bedrijfstrajecten is eigenlijk een onderdeel van Vlaio. Vlaio zullen jullie waarschijnlijk wel kennen als agentschap voor innoveren en ondernemen. Dat eigenlijk subsidies gaat toekennen, projecten gaat beoordelen en die projecten dan ook gaat opvolgen. Waar Vlaio iets minder voor gekend is, is zijn front office. En wij vanuit Team Bedrijfstrajecten maken een onderdeel uit die front office. Wat betekent dat? We zijn eigenlijk een eerste aanspreekpunt voor ondernemers, waaronder ook zeker wijnbouwers, met vragen rond innovatie, bepaalde uitdagingen, noden die je wilt aftoetsen of ook inzetten op duurzame transformatie. We zijn met een team van een 50-tal adviseurs, verspreid over heel Vlaanderen. Ik zelf werk voor regio Limburg en ik werk voor het topic duurzaamheid en circulair ondernemen. Vandaar dat ik hier vandaag ook de presentatie mag komen geven. Maar er zijn natuurlijk ook heel wat andere expertises binnen ons team. We zijn er voor ondernemers met ambitieuze plannen richting innovatie, maar ook zeker richting duurzame transformatie, wat natuurlijk vandaag de dag belangrijker en belangrijker wordt. En natuurlijk, daar in het midden zit die sweet spot, innovatie gaan inzetten om die duurzame transformatie een duwtje in de rug te geven. Onder duurzaam transformeren hebben we eigenlijk 4 focuspunten, waaronder ook bio-economie een heel belangrijk luikje is. En dat gaat dan bijvoorbeeld over het inzetten van nevenstromen. Kan ook vanuit de landbouw zijn. Denk aan druivenresten, pitches, maar ook de druivenschillen die heel wat interessante componenten bevatten in andere producten. Kan daar een onderdeel van uitmaken. Energie en klimaat uiteraard ook. Digitalisering als rode draad daardoorheen en inzetten op circulaire economie als het 4e focuspunt. Wat doen wij dan concreet? Wij komen bij u langs. Wij gaan luisteren naar jullie noden, jullie uitdagingen op vlak van innoveren en duurzaam transformeren. En we gaan jullie proberen te connecteren met expertise. Kennisinstellingen, maar zeker ook andere bedrijven. En het meest interessante voor jullie hier aanwezig natuurlijk, we gaan ook jullie helpen richting bepaalde subsidiemogelijkheden, maar ook andere financieringsmogelijkheden. Dat doen we volledig gratis op traject, op maat van je bedrijf en ook volledig uiteraard confidentieel. Maar we gaan dan eens in actie schieten. Hè. We gaan dat niet met een liedje doen, maar ik ga jullie eventjes aan de hand van een aantal voorbeelden door die subsidies loodsen. Nu, ik wil jullie nog eventjes wijzen op de Circuwijzer. Dat is eigenlijk een online vragenlijst, 10 minuutjes, waarbij je eigenlijk een profiel van je onderneming krijgt waarin het duurzaam of circulair ondernemen potentieel wordt ingeschat van jouw bedrijf en waarbij je eigenlijk via een rapport acties en plannen op maat van jouw bedrijf gaat krijgen. Dat is eigenlijk een eerste instap binnen dat duurzaam ondernemen. Daarna gaan we kunnen langskomen om die acties en die stappen in meer detail te bespreken. Ik heb de QR-code toegevoegd, dus ik zou iedereen zeker aanraden om die vragenlijst een keer in te vullen, zodat je eigenlijk al direct aan de slag kan met een aantal mogelijke acties. Die wordt ook, denk ik, nog nagestuurd, hè Menno? Ja. Dan gaan we door, want de tijd is beperkt. Er is een heel mooi overzicht op de Vlaio-website welke begeleidingen, welke subsidies er allemaal bestaan rond duurzaam ondernemen. Die staat hier op die slide ook nog eens allemaal opgesomd. Ik ga er daar vandaag een aantal uitnemen en dat ga ik doen aan de hand van een aantal voorbeeldjes. Omdat dat dichter bij jullie praktijk ligt en omdat het iets makkelijker is om je iets dan bij die subsidie voor te stellen. Maar weet dat al die ondernemersverhalen ook op de website beschikbaar zijn, dus dat je daar zeker inspiratie kan opdoen en eens kan gaan piepen welke subsidie bijvoorbeeld gebruikt wordt in de landbouw. Een eerste mooi voorbeeldje is dat van Triple Bed. Dat is een starter, Bart Dooms. Die gaat eigenlijk onderzoek doen naar de mogelijkheden van gerooide appelbomen. Dat is hout dat nu vaak op de verbrandingsstapel terechtkomt. Maar eigenlijk bevat dat hout heel wat interessante chemische componenten die eventueel kunnen ingezet worden als biostimulant, als biopesticide, bepaalde smaakstoffen. Lignine kan bijvoorbeeld omgezet worden naar vanille en zo verder. Maar er zijn nog heel wat onderzoeksuitdagingen, heel wat partners ook nodig om dat onderzoek te gaan uitvoeren. En hij heeft daar eigenlijk beroep op de subsidie innovatieve startersteun gedaan. Dat is een subsidie van €50.000 die je als startende ondernemer kan aanvragen om je te helpen bij die eerste stappen richting een innovatief product. Ander mooi voorbeeldje is dat van de Mocktail Club. Wel een niet-alcoholisch drankje, maar dat is misschien wel gekend onder sommigen van jullie.
Ja, hun productontwikkeling staat eigenlijk volledig op punt, maar nu wouden ze heel graag gaan internationaliseren. Nu, hun core focus van hun bedrijf ligt op het maken van het product, minder op internationale marktstrategie gaan uitdenken. Wat ze daarvoor zijn gaan doen, ze hebben daar eigenlijk een KMO-groeisubsidie aangevraagd. €25.000 voor een externe dienstverlener, €25.000 voor een interne aanwerving die je daar kan aanvragen. En dat is eigenlijk een partij die je bijvoorbeeld gaat inhuren, een dienstverlener, die kan helpen bijvoorbeeld om die internationale marktstrategie mee vorm te geven. Dus dat kan ook wel interessant zijn hier voor het publiek in de zaal natuurlijk, als jullie willen gaan internationaliseren. Het moet wel gaan over strategische kennis. Stel een derde subsidie die ik nog graag wil aanhalen. Stel dat je manieren wil ontdekken om duurzamer met water om te gaan en of water te besparen. Dan kan dat via de Waterscan. Dat is eigenlijk een eerste lijn scan die volledig gratis is voor KMO's. En die kan je gaan aanvragen om een zicht te krijgen op jouw waterbalans. Je gaat dan een rapport krijgen met suggesties naar waterbesparing, naar hergebruik, inzetten van alternatieve bronnen en zo verder. Galana bijvoorbeeld, een ijsjesfabrikant, heeft die Waterscan aangevraagd en ze zijn nu effectief een actieplan aan het uitrollen. Ik denk voor de wijnbouw ook zeker interessant, gezien er toch wat liters water ook verbruikt worden in de productie. De voorlaatste subsidie waar ik het nog wil over hebben is de technologie-scan. Dat is eigenlijk als je wilt gaan investeren in een groene technologie, maar je eerst wil onderzoeken of dat technisch en economisch haalbaar is, kan je eigenlijk een vergroeningsscan gaan aanvragen. Die loopt nog tot eind 2024. Je krijgt daar een studie van een erkend dienstverlener die in kaart gaat brengen op welke punten je kan inzetten om je warmtevraag bijvoorbeeld te vergroenen of bepaalde industriële processen kan gaan elektrificeren. Dan tot slot een heel interessante oproep, dat is circulaire ketensamenwerking. Ik heb het daar straks al gezegd. Als je wil gaan inzetten bijvoorbeeld op het valoriseren van bepaalde nevenstromen uit de wijnbouwindustrie, dan kan dat via deze subsidie. Hier kan je echt langdurige ketensamenwerking gaan onderzoeken om tot circulaire oplossingen te komen. Heel interessant, want landbouwers kunnen ook deelnemen aan deze oproep. Moeten wel minstens 2 KMO's betrokken worden. Je kan er eigenlijk verschillende activiteiten gaan doen. Een pilootproject opzetten, bepaalde verdienmodellen gaan uittesten, bepaalde behoeftes en uitdagingen in kaart gaan brengen en zo verder. Heel wat zaken mogelijk. En het interessante aan deze subsidie is dat die voor 80% gefinancierd wordt. Dus dit waren nog maar enkele van de vele mogelijkheden in het subsidielandschap. Het is soms een doolhof. Dat weten we ook, maar we willen heel graag jullie gids zijn doorheen dat doolhof. Dus spreek mij gerust aan of stuur mij een mailtje als jullie meer informatie hierover willen. Heel erg bedankt voor jullie aandacht.